Dames en heren, een heel goede avond. Het liedje Vijf Heren Zij aan Zij van Ronald en Karin Monen is de Wierter Vastelovendslager voor 2011. Het nummer werd gisteren verkozen uit 10 nummers tijdens het Liedjesfestival op de Nieuwe Markt. Enkele honderden toeschouwers waren gistermiddag afgekomen op de seizoensopening van Vastelovendvereniging De Rogstekers, het Liedjesfestival. De organisatie had op de Nieuwe Markt een soort paraplu neergezet met een doorsnee van 21 meter, van waaronder het publiek droog van de liedjes kon genieten. De presentatie was in handen van Anton Monen en Monique van der Brand. Nieuw aan het Liedjesfestival was dat dit jaar alle 10 liedjes live gezongen werden. Ze werden hierbij muzikaal ondersteund door de kopperband Moorland. Ook nieuw was het uitbrengen van de stemmen. Naast de publieksjury deelden vakjuries op locatie hun stem uit. Via een telefonische verbinding werden de punten van vastelovendverenigingen de Scheupkes, Beesterbollen en Verkescup aan de presentatoren doorgegeven, waarna de publieksjury de laatste stemmen doorgaf. Winnaars werden, net als het vorig jaar, het Weerter duo Ronald en Karin Monen. Het vastelovend nummer Vijf Heren Zij aan Zij won het Liedjesfestival en mag zich de Vastelovendslager van 2011 noemen. Ik kom met vastelovend met z'n allen lekker goed in de schoonste kleuren. Ik kijk een bootje met z'n en ik ren nog op de stoel.